Wat zit hier te gebeuren? Wat gaan we dan? Korfballing. Korfballing in Den Haag? Ja, ja. Waarom dat? Nou, Wat dingst? ja, dat weet ik net. Kun je ook weer daaruit vertellen? Nee, Waarom net? dat ken ik wel. Maar ben je wel Luts? Luts, wat gaan we hier doen? We beginnen hier een uur lang. Ja. Laten we kamerleven korfbal shirten. Oké. En dat had twee redenen. Ja. Om de Special Olympics onder de aandacht te brengen. Ja. Dat het heel belangrijk is. Dat zou ik sport kennen, sport en bloeien. En we zetten Friesland natuurlijk weer op een kaart. Ja, oh, ja, ja. En we zetten de korfbalsport even op een kaart. Traaiereden. Traaiereden. Ja, bliksem. En het is gezellig. Nou, succes. Ja. Komt goed. Maar voordat we de korfballing in, Hoi. krijgen u korfballers eerst een roeliening van Luts door het Tweede Kamer. Nou, dit in die kamer zeker. Ja, dit is mijn kamer. Dat is het torentje, jongens. Ga je dat live zien? Daar zit de minister-president in. Ja, Hierin? ja het torentje. Nu denk ik weer Rutte. Ja. En wie zit erin? Minister-president, Rutte. Rutte. Rutte zit daarin, ja. Als je hier nou even met z'n trein of zit hier, want dit is nog echt een oud Tweede Kamerbankje. Ik zou je een kwart iets vertellen. Als je, zoals nou, je bent hier op het moment, ik lees de correct dat de 50-plus-partij gescheurd is, zeg maar. Hè? Ja, daar ben ik met 12, dus die ben uit elkaar. Maar hier is het natuurlijk ook wel goed, hè, van de keer dat ik bijvoorbeeld in de JSF stemde. Altijd van dat soort type spanningen in een fractie. En er zitten vaak heel veel meisjes van de media, die staan voor de deur, die willen weten hoe het oude rent. Maar herinner je me nog van het CDA? Die stond altijd voor de deur. De deur. Nee, dat is de deur. Is dat Henk? De deur? Ja. Maar wij hebben een ontsnappingsroute. En die kunnen we straks volgen. Dus dan ontsnappen we aan al die mediafiguren. Maar wij film je dan? Ja, dat is een film. Dit is de... Zullen we de sluiproute weer doen? Ja. Ze heeft gewoon iedereen door zijn eigen stekje. Ja. Dit is de echte Tweede Kamer. Omdat er nou vergaderd wordt, moeten we er net in. Ja, ik moet er wel in, maar ik moet net mijn gasten erin. Is de Tweede Kamer niet worden? Oh, kom. Boah, die zit hier net zo vrolijk. Nee, dan. Die zit nog zo. Mag ik daar nou luisteren? Ja, dat mag ik. Dit is de oude Tweede Kamer. Hier stond vroeger de voorzitterskant. Maar het is Hoe dan? Ik. Volgens mij was het ooit wel politicus worden. Nou, als het kan wel, ja. Ja, dat dacht ik wel, ja. En waar wilt u dan voor strijden? Voor de PVV. En niet met de PvdA? Nee. Oh, en waarom dan, meneer Henk? Nou, gewoon, is mijn mening. Oh ja, oké. Is mijn mening. Daar kan je ook niks aan doen. Nee. Ik kan de mening niet veranderen. Nee. Nou, dank u wel voor het interview. Ja, graag gedaan. Dan is het tijd om te kwarballen. En vanzelfs wat geld in te zamelen. Mooi showen, Hoendoren, Henk Kamp, Plasterk en Jacques Monas het ervan afbrengen. Op het moment dan doe je hem omhoog en dan laat je op het laatste moment moet je loslaten. Oké.